You tuned into SCCN, your sexy, cool and crazy network. Dat me bigge bar de buren ja voor pensioenfonds. De bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. MSD, zij zit afgekeer. Bikers unit in de stad. VHT, zij check Lukusi en Volvo. Dat je gedraagt naar de regels in afverkeer. De committee, sa subscribe. Dat op YouTube channel. En je volgt een Facebook page voor de ecologisch bekijken. We die zien. Na een decaloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je eigen programma. Tapadek. Zo 4 jaar terug. Wat was de sfeer 4 jaar terug op deze datum, 27 mei, want ik gebruik in attendis dat allemaal hoker de etnel. Dat mij bel eteluku Sanka City Center, maar ik gebruik hem taki. De ma ik maak analyse over alles en dan gaan ze met Anna in alles, dus anaal in alles. Nee, ze analyseren alles. Jaaranalyse van Makka geeft aan race naar de bodem 2. Dat want taki de race go met a bodem vast gaat, want a sentiment ik klaarung zo. Voor de 6e keer maakt analyticus Robbie Makka een jaaranalyse op 25 mei. Wel im geberekend taki, deze dag is niet alleen de herinnering aan de verkiezingsdag, want na abjuru fu akisologie die ben Dorothy, na een moment sa you lek borgu sam sa 18 jaar de stemrechtig kiesrechtig mag gaan naar verkiezing. Met bedoel a stembus en dan breng je jouw stem uit zo. Je stem kan pot de, je stem kan poer ding. Je leest haar tekening en Volvo. Maar ik gebruik tak uit een analyse. Voor een analyticus Robbie Makka. De is komen vast te staan tak na werkelijk een red race. Want terwijl wij maandenlang verwikkeld zitten in een high sensitive discussie over aanhouding van 19 miljoen euro. Per eigenlijk Monica zelfs kon vaseline in Holland, Nederland. Laten we allemaal naar Holland gaan. Holland pa, mom direct een panakje wanko. Je begreep waarom toch zo. Maar ik gebruik hem taki. Naar zeggen voor Robbie Makka. De ama geeft aan dat wat losan zijn gebeurd in de afgelopen periode. En met u op more zekerheid. Dat na more trouble ik kom te wanen. Dat more broeiadores kan komen door zo. Ook het vervangen van Glenn Gersie, de gatekeeper. Daarna door de benoeming van Robert van Trick, de zoon van de minister Cinderella. Dan door de duidelijkheid nog komen te wanen in beleid. Dat zo gebeurt eigenlijk. Dus dat Robbie Makka met qua heranalyse over zaken gebeurt. En de lening voor alleen len libi. Saka mektes matron didibri. Want een vrouw na woyo. Een vrouw bij die markt van Bagdad had het anders gezegd. Dat we ze moeten baden met een beetje Florida water. Misschien moeten we ze zwepen met onkodja voor poer alleen demon. En een ander woord voor demon in Suriname is bakru, jorka of leba. Maar nee, laten we het woord leba niet gebruiken, want ubeyerekba dat de federatie van lebas in Suriname georganiseerd zich had verweerd tegen wat er gezegd was dat na leba praktijken de leba tak. Nee, leba ik krimpassie. Lebas hebben geen aandeel in bepaalde dingen die gebeuren. Dus if nou alleen demon, dan ik denk nou alleen Jorka of alleen Bakru. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dus ik kan berekenen taxa Robbie Makka met kwam 10 berekening voor een berekening die volksmuziekschool voor Sabrina. De overheid, de
overheid heeft in de afgelopen jaren de leenkraan flink open gedaan. En zolang je een kraan open laat staan, dan mag je weten dat de waterleidingrekening hoog zal zijn. En laat staan als het die leenkraan is. Dus een kraan uit je lenie, dan heb je die kraan per ongeluk open laten staan. Stel je voor, zo. Wel, het afgelopen jaar is ook niet anders geweest. Want alleen libi guangalanga. Want im geberekend taki. Het meest aantal leenovereenkomsten dat is afgesloten zit op 19. Misschien ook toevallig in het jaar 2019 nou. En in de afgelopen 6 jaar heeft de overheid in totaal 100 leenovereenkomsten ondertekend. Zowel met binnenland als buitenlandse geldschieters. Zo. En is dat toch een geldschieter moeilijk? Is dat om eens mij las osso, las jari, las bezittingen, doordat de deal naar een geldschieter? Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En wanneer ik zeg ik ben trots op Quatta, ik ben een trotse Bagdadiaan. Ik kom uit Quatta. Quatta is mijn buurt, waar zat ik op school? De Wimbos verschuur zo. Je leest haar tekening en Volvo. De scholengemeenschap van Quatta wint met Battle 2019. Luku, met zulke challenges kunnen jullie meedoen. Ano melau nee enough low. Meki ede wurokot op tempo. Want if je low is het geen kunst. Want de low ma pede mij door kanaal 6. Je ziet ze vaak in de stad discussiëren met elkaar, maar het is geen challenge om low te doen. Melau nee enough do low. Doe lek ino low. Isabi tok seki ede mano seki we van doe lek je low. Isabi tok begreep samen bedoel zo. De Met Battle is dit jaar gewonnen door de scholengemeenschap van Bagdad, Quatta en de deelnemers waren Shofar Snow, Gianni Batu, Safora Nagesser en Remy Jadu. Zij hadden in totaal 420 punten. Op de tweede plaats met 380 punten. Dan kregen we het Arthur A. Hogedorm Atheneum Ubotakhoen Atte. Daar hadden we Ryan Hu, Arkadi Abbas, Anandeni Jash en Annemijn Steeland. Op de derde plaats met 330 punten. Dan hebben we Lico Lyceum. Want im geberekend tak dape a team ben besta uit Rajiv Gurdin, Geromino Chon Ameu, Randy Chen nanga Payal Debbie Persat. Dus im geberekend tak dena den Brainiac. Sadu mee op 25 mei 2019 is voor de tweede keer de Met Battle gehouden. Want im geberekend taki Surinaamse Vereniging van Wiskunde en Rekenleraren. De stellen ze op en dan maak je het en dan kijken ze welke school meer goeder is. Ik bedoel beter is dan die andere. Want im geberekend taki de opgaves waren opgesteld door Diana Getrouw, Shirley Tamrin en Regina Mahadeu Singh na den peprasan. Zij hebben die saus erin gezet om die grijze massa te laten werken. En ik berekend de deelnemende scholen waren Atheneum, ik bedoel a Hogedorm, je verstaan zo. Henry Hassan Khan scholengemeenschap. Abde pen dans voor a Henry Hassan Khan scholengemeenschap ook toe ben doe mee. Miranda Lyceum, Lico 1. Scholengemeenschap Bagdad Quatta. En de scholengemeenschap van Sanatendarm, VWO 4. Scholengemeenschap Maho. Dus de allemaal doe mee. Nanga activiteit disi. Maar je weet dat ik ben een Bagdadian. Ik kom uit Quatta. Dus mensen na big up die Quatta apart. Scholengemeenschap van Quatta. Teki big up. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En im geberekend taki wetten worden gemaakt zodat iedereen zich kan houden aan de regels en wetten van het land. Wel im geberekend tak bakap die a wet neem aan in Biggie Osof Kondre. Dan moet het eerst worden afgekondigd in het staatsblad. Alvos ukam taki het is werkelijk een wet. Wel im geberekend taki de wijzigingen van de kiesregeling en de wet op politieke organisatie is in het staatsblad afgekondigd. Dus ze hebben nu wel rechtskracht. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. De gewijzigde wet op politieke organisaties en a kiesregeling is door de regering afgekondigd op vrijdag. Im geberekend taki vooral voor de in a sfeer voor a kiesologie. Ze Dorothy, want nog 300 hoeveel dagen voor de verkiezing. Stel op zo. Wel im geberekend tak de grootste wijziging. Ze komt Dorothy naar een nieuw jong sang komen te wanen. Naar een nieuw wet sang kong. Dat eigenlijk unomak moksimor jong moro. Ano ons bij ons. Maar na alone stallone. Zo. Dus no man
manya bosu bondru moro. Asana, you wangegwe na verkiezing. En if je power biggie, dan ben je sterk. Zo niet, dan gewoon, je fadonai niet. Je fadonai niet. Dan ben je er buiten. Ben je net als Ping, net als DRS. Je begrijpt, alle die politieke partijen zijn ook toe doen mee. En tefkaba, 0 op het request. Je geberekend zou je taxibedrijf zo. Wel, je geberekend taki. Ook de leeftijd van de leden van het onafhankelijk kiesbureau en het Centraal Hoofdstembureau is opgetrokken naar 70 jaar. Zo. Want maar sana san eigenlijk. Agerlijk jongeren de in Sernang. Agerlijk mensen moeten doodgaan op die stoel. Want een leeftijd no luku de bepaalt die DNA de leeftijd no luku de bepaalt die hoofdstembureau na een centraal stembureau tori. Ook toe maar check ook toe sana een leeftijd zou maar kans dolek directeur voor een zorginstelling of een gevangenis. Begrijp je? Nee, omdat soms de mij met overuren, de mij 66 maar hij weet meestal T60. Dan komen er wat gebreken. Soms zijn het verstandelijke dingen, maar dan heb je het soms ook niet door als de omgeving niet goed oplet. Zo. Ik heb berekend dat deze 2 wetten zijn op 28 maart goedgekeurd met 29 stemmen. De oppositie was bij de stemming uit de zaal weggelopen. Dus allalebesoma de so waka. Waka man, de man van oppositie. Wakak mopo ja. De man wakak mopo uit Asal, omdat ze zich niet terug konden vinden. Want meneer Edward Belly Belfort, voor alle bakru oppo van de Algemene Bevrijding en Ontwikkelingspartij ABOP, Wim Takatsani, dat het lijkt wel op genegenheid en nog genegenheid. Gelegenheid, ja zuiver. Gelegenheidswetgeving alleen om Tante Bessie. Ik heb het over mevrouw Jennifer van Dijk Silos in functie te kunnen behouden. Want eigenlijk is zij al de leeftijd van 65 gepasseerd. En zou eigenlijk wegens leeftijd niet meer daar moeten zetten. Maar agerlijk niemand anders kan het. Als deze vrouw er morgen niet meer is, worden er volgens mij geen verkiezingen meer gehouden. Nadat Edward Belly Belfort, de parlementariër voor alle bakru op van de Algemene Bevrijding en Ontwikkelingspartij ABOP, beetje onder UNO aandacht. En nog erbij dat zo'n wet bij moest wijzigen naar een 2/3 meerderheid. Maar het is gewoon met nu kunnen 20 stemmen gewijzigd. Een 2/3 meerderheid naar 34 plus. Dus eigenlijk sama willy we de show. Je leest haar tekening en Volvo. Maar met de publicatie voor de Sandis in het Staatsblad, dat zijn ze nu officieel afgekondigd en hebben ze nu wel rechtskracht. Dus naar Arno Moximorion. Alone Stallone. Tapa Dek. NDP-fractieleider Amsat Abdul benadrukt tegenover de elektronische nieuwsmelder Star News dat er nimmer een klacht tegen hem is ingediend en dat er geen strafrechtelijk onderzoek loopt tegen hem. Assembleelid Assis Kumar Gayadin van de VHP had deze kwestie aangekaart omdat Amambe Konanga een kopie voor een aangifte die doet tegen de broer van meneer Abdul Amsat geef aan dat WhatsApp precies waarom zijn er strafrechtelijk geen stappen ondernomen. Wel in geberekend dat soms de man dat Youngboy Botonet Chabana, dus dat Rocher Poppykinson, sabi toch op Chimpepi in het parlement, sabi wan loon kon doen mee iwan biggie dagufetti, jumpo contact, het kan niet. Het past niet en het hoort niet zo. Hoe kan een officieel bewijs, hoe kan een procesverbaal hier behandeld worden in mijn vorige functie als politieagent? Dus in berekent dat terwijl aan mij takkie daar. Dat chance duidelijk aan mij. Lukt zo mij blaf. Zo. Roef. Direct arus. Is dat wat bedoel zo? Dus Chandrika Persat Santoki. Lek overscoot en we bedoel gewoon in de functie van politieagent, nee, commissaris van politie geweest. Is dat toch hoofd AT, ala de Sosan bij kom bij plus. Later minister van heer ministerie voor justitie en politie. Geef aan Taki. Poppykinson is dat toch wegens jeugdige pupperigheid. Amada bij Abendor dat tegenwoordig een procesverbaal nou als aan Fusasma en met foto's refi. Je begrijpt? En te
aba foto, ik kan toon aan dat werkelijk ik doe aangifte. Dus het is niet zo een geheim stuk dat niemand het zou mogen hebben. Maar je weet, is hij de man dat young boy boton en bana, nee show bana, dat mij bedoel. Dus dat betekent dat ik misschien wist. Dit kan gebeuren toch? Nauwelijks ballen in one strip. Begrijp je me verstaan? Oké, Arkino. Dus dat betekent dat in een specifieke tori die zie, na in Biggie Osof Kondre, daar is er een hele jugu ontstaan. Mevrouw Rosselli Kotti Rosselli Cotino werd boos om te schreeuwen. Het is below the belt. Het is laag. Want wij kunnen dat soort dingen ook doen. Om te gaan praten over mensen die hier hun dochter zijn aangehouden. En hun dochter ook dingen hebben gedaan. Maar dat im berekent dat mevrouw Krishna Mathura. Teka aan boerenstuk door te zeggen van werkelijk. Het is werkelijk below the belt. Maar isaptak natasan dai mofodoro. Am no fosjewan taku foratori. Begrijp je? Wanneer dat ding aan de mond van je deur is, dan pas wil jij erover praten. Want vaker heeft mevrouw Krishna Mathura aangegeven dat ze in het hoogste college van staat vaak heeft moeten aanhoren van Mad Dog, Paglakuta. Ik heb het over de meneer van Naikeri. Dat allemaal geeft aan dat er zelfs cocaïne in de voorzaal thuis bij mevrouw Mathura was. In de voorzaal gewoon. Yellow Diamond, dan wat Biggie Moro Escobar zo. En naar zeggen voor mevrouw Krishna Mathura, dat heeft toen niemand gesproken over below the belt. Hadden ze wel een belt om toen, zagen ze die belt niet, want ze sloegen gewoon overal, telde die belt niet, telt de belt alleen in een ander geval. Zo. Je leest dat tekening en Volvo. Maar in Biggie Osof Kondre, de Amsat Abdul benadrukt dat er geen enkele strafklacht tegen hem loopt en dat hij die aanval ook nog erg below the belt vindt. Hij heeft in dit geval de belt wel gezien. Tapadek. Biggis madam also, biggis madam also. Maar wacht, ik kom sen a big up die alle den biggis ma. Ze volg a programma Tapadek. Want im geberekend taki me bara ex-president Ronald Finichan apart om is saptak ei volvo a decologie toe. Mevrouw Lisbeth gegroet. Neem hem tak apart na ex-president. Want soms bigisma e shisan na fesi sa uno neshi. Want im geberekend in Ayari 2000. Na de protesten van het jaar 1999, daar hadden we de street soldier. Meneer de populaire man van de straat. Ronald Hoogart, de street fighter. En dat Ubeko Jeremia, dat toen der tijd, dat eigenlijk de man bij een pot Ronald Hoogart tap a DNA-lijst van de NPS. Maar uit geruchten Jeremia, dat Ronald Hoogart geeft aan dat de NPS-voorzitter toen der tijd, meneer Venetiaan, hem niet op de lijst wilde. Dat had Hoogie gezegd hoor. Als het waar is, de structuur of NPS sategimi. Maar eerlijk, if adesso, dat vind ik beschissen boefara versie. Want im geberekend taki. Bijna asagonaf serkarta moro. Sambal trasinaf organex moro. Want zolang het DNA TV leti na kick comedy lafu. Maar jammer genoeg dat we een boskopu ne deni. Dus je nog kan karen lafabo. Want dat ex-president Elfene tampo de teke big up so. Want im geberekend taki. Ronald Hoogart. MR414. Gotroboy. De man uit de goot zoals hij zichzelf noemt. Was gekoefkaficeerd met de minister van OWC, Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. Hij weet over wie we het hebben toch. Hij had het over mevrouw Cinderella. Cinderella? De stiefmoeder van Cinderella. Wacht, wij hebben het over prinses Fiona. Je begrijpt wie ik bedoel. Zo, Lilian Verrier. Wat naar zeggen voor meneer MR414. Dan kan hij zich niet voorstellen dat een bachelor die in dienst is van onderwijs en een bachelor die werkt bij 7 even een lantikantoro niet hetzelfde verdienen. Maar Luku, dat moet bar ala de man tapa hossel. Om stand-up et tapa kade. Ala de man, zij transporteer udu. Den buschauffeur apart. Want kijk, zie, luister, hoor, begrijp en volvo. Als je een busrijbewijs hebt, toch? Wat ik kotak Dwight Lane 10. Ama op een busrijbewijs. Dan denk aan mijn klerenkast. En dan wat ik kotak Coco, zuiver, PL. Alla, dan doe maar op de busrijbewijs. Pelle, me bedoel Chimpakai. Inschrift op een busrijbewijs toch. Maar wil dat zeggen dat iedereen die een busrijbewijs heeft, dus hetzelfde bedrag moet krijgen eind van de maand?
vraagteken, dubbele punt. Ne man tapa dek en verstaan sa met taki. Daarom is het dek na a ernstig seva libi. Daar moet je presteren om geld in je zak te hebben. Je kan niet zeggen omdat je hetzelfde busrijbewijs hebt als Dwight, Coco, Pele of Pakai, dat wil zeggen dat na Semunika zelfs je ook kies singte a data puripa. Nee. Maar naar zeggen voor meneer Ronald Hoogaard, dan gaat het bij hem erom dat een bachelor in het onderwijs veel meer verdient dan een bachelor die op een die op een lantikantoor zit. En dan vindt hij dat de stiefmoeder van Cinderella actief is. En hem geberekend dat eigenlijk zijn die ambtenaren Cinderella. Dat was mij bedoelde hij dat. En dat is de minister, de stiefmoeder. Die ja, begrijpt wat ik bedoel. Zo. Maar ano in wa augustat wetang. Dus de eerste onder de gelijke mevrouw Jennifer Gerling-Simons bij moest grijpen in voor corrigeer meneer MR414 Gotroboy Ronald Hoogaard. Dat nee, kijk, misschien net zoals u zegt, u naar Gotroboy, maar dan moet u gaan werken bij OW. Dan kunt u die mannen gaan helpen aan de Guarani-straat om al dat gras uit die goot te halen. Maar hier zijn we niet in de goot. Uno jainya goli. Want de man seki na zo de seki basifa goli, de man goli basi. Sabi to maar dienstreef no dena gotro. Zij dansen nu ook belekkie beketje. Ze dansen het niet in die goot talkshow. Dus dan mevrouw Jennifer Gerling-Simons. Bij Abif mek meneer Ronald Hoogaard duidelijk dat als u zit te praten in de koffiekamer is het anders. Maar wanneer u praat hier met het volk over de begroting, dan moet u netjes en correct blijven zo. Ook toe parlementariër Ronald Hoogaard ben van mening dat de mij broeien a heersan voor Viso. Want Viso moet naar zijn zeggen gedumpt worden in de Atlantische Oceaan. Ik weet niet als we daarvoor ook nog een boete op vervuiling gaan krijgen. Want iets dat zoveel jaren niet goed heeft gewerkt. Dat we het in de zee gaan gooien. Vago brokko de net voor de visieman. Hou toch op maar zo. Naar zeggen voor meneer Ronald Hoogaard. Dat heeft hij in een tête-à-tête in de koffiekamer gesproken met de minister van Justitie en Politie. Om hem duidelijk te maken dat hij alleen kijkt naar de politieagenten. Van wat kan hij tramang. Maar let zoals hij door wilde gaan. Dat mevrouw Jennifer Gerling-Simons de eerste onder de gelijke Ambra Bassi in Biggie Osof Kondre. Kira microfoon. Weet je waarom ze zegt meneer Hoogaard. Meneer Gotroboy, u bent niet in die goot. If you nou een taxibedrijf want tori onder 4 ogen. En kijk, daar zie je het mannelijke, hè? Want als het heeft te maken met maninge. Isabi toch, do maninge. Het is no do maninge, you sabi. Isabi eigenlijk maar do maninge. Want als je hebt gesproken in de koffiekamer met iemand, dan is het niet netjes. Het kan niet, het past niet en het hoort niet zo dat je die zaak kon bespreken in het openbaar. Wat voor openbare bezigheid is dat zo? En ook toe atorief cultuur. De werknemers dat voor cultuur geeft aan tak de Marokko naar mevrouw Elvira Sandy, naar mevrouw Bolasing Helstone. Want atoriat ben de gekoef kaffiseer. Dus maar tak nee, ze willen niet werken met die mensen. Maar gerlijk minister tak, you know wani, imusu wani, want mi ben barbecue yukba. Dat mevrouw Elvira Sandy en mevrouw Bolasing Helstone, die gaan nergens naartoe. Want die gebeurt, het zijn jaja mensen van de NDP. Hoe denkt meneer Hoogaard wel zo? Dus die gebeurt taki. Regelmatig moest hij worden gecorrigeerd. Dat zelfs de fractieleider van de NDP, Amsat Abdul, erbij kwam om hem tot orde te roepen van Hoogie, zei het. Je vergeet die edena ozo. No, Hoogie, samsa, je de valuit. No, even sekje. Era watra. Zo. Je leest tekening en volvo. Tapa dek. En kadensi besingen jari terug ba. Taki chuka nenge, kawina nenge, koroni nengre, para nengre. Samaka nenge, kawina ala den nengre ukar kawa. En if je moeite na woord nengre, dan heb je een identiteitsprobleem. Want we komen van het negroïde ras. Dus learn your roots before you start to talk about the truth. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Maar nu gebeurt hem taki, Cadentie had het jaren terug al gedaan. Karansa ook eerder, toen hij zong van Mina Jukabala, Mina Fele Sama. En Lerko besinga santok Bakaboy. A Bakaboy daar voor te no Bakaboy. A big up Jukaroni bravo Bakaboy. Al olanga
verschillende artiesten ben doe een oproep. Go met blakka buba voor verstanden schrijven en om elkaar te gaan begrijpen. En kunnen vergiet sa papati, a lyrical dan besing toe. Papatouchi besinga santaki. Say de blakka man no mali bunanga de schrijven. No de no man en ina gron tapa so de taifet de schrijven. Aso de nengre tang dat song papati en het heeft zoveel jaren geduurd. En tot nu toe de no ben kisun sing de schrijf ete. Telek a moment, sa Biggie Bravo, Ronnie Brunswick, nanga meneer Gregory Rusland tekwa initiatief, futapa mapana sandisi, en konanga wan mapano overeenkomst, pe de man begin teken wan mapana intentie om eenheid te brengen naar de Afrikaan, de Tijnsernang. Isabi toch dus ala de nengre, kawina nenge, koroni nenge, para nengre, aluku nenge, samaka nenge, quinti nenge, ala de nengre sa de wis i donker, zwart, licht, zwart, reflector, zwart, maakt niet uit, zo. Weet je wat ik taki, hoe en ko erbij, want Biggie Bravo stref going trans, seki, hoor Gregory dus not bij na maar school lusu, maar na brasa hoor die tak, hey, wat moet je tango sef mo, hey, wat moet je tango sef mo, zo. Je leest haar tekening en valvo. Maar patu konko no de hoya gogo. Ciao. Padek. En dan met bar adrico fu Santa Boma om saptak aan mij volg tapadek no de. We bar ala de gedetineerde. Ala de VIP'ers sa e volvo a programma tapadek. Me bar den PA op het tipje volle me radio da. Ja go bar ala de mij na blok. We era de ecologie. Je volvo akade. We arkisi luister hoor begrijp kijk en verstaan. Te we tak in Sernang wan planga. Dat bedoelen we meestal 100 SRD. If je skeer tegen je man nak me wan planga, dan man gi 100 SRD. Maar if de man nak wan planga, hard in mijn Facebook. Hey, je begrijpt wat ik bedoel. Luku van de mij Luka radio. En mijn bar regilio blijft ook toe apart, want ik saptak aan maasref en volg de ecologie. Wat hem gebeurt taki. Het is weer gebeurd. En vaak te we doen een programma die we tak over bepaalde zaken, we brokkelen kick af en toe, maar we roepen op aandacht in bepaalde tori, want we hebben geen concentratiekampen hier in Suriname. Una principe we mishandelsmago kiri. Het is gebeurd op Hazard a gebeur en het ja in tapadek ieratori voor het eerst. We me begin barju. Tak minister Stuart getrouw go hit wan ai pip luku safe sa Santa Boma. Want papa touchi besingi van mi no lobby Santa Boma. Mi no lobby Santa Boma. Oké, arkino voor de warm. Ai Carmen mi winshu benja. Fushi you boy fa de nakanga planga. Blam, Hij is geïsoleerd, niet met isolatietape, maar oeiere het is weer gebeurd. En we actie aandacht voor allemaal in Sernang, voor Luka Tordisi, want strafoso no megi kalakananga moisi. Maar onder de omstandigheden die gaan zelfs ratten en muizen niet in de gevangenis willen blijven. Want uko Jeremia, dat asan gebeur baka, pe na Santo Boma, en dan volgens mij aan minister Stuart getrouw, im go luku, maar sana al leeftijd zou we horen de malik directeur. Uno vindt dat kan de weekends leeftijd de mij bij je misdraagt is refi. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo dat oeiere dat wa ongedestilleerd blik van op dat wa gedetineerde die niet wilde eten. Uno skreki wan mamsel beliot deko loog tak deko ano inwa agustat wetang wan im gebereken taki skoutu rego wan watus magia tep skoutu rego oeiere niets aan de hand skoutu rego baka wakti we de man vergiet san gebeuren Hazard pe direct wa x aantal de vaseline we mag stel op CN Volvo want in abupo verdrag geef aan hoe er dient worden om te gaan met gedetineerden want wie is de man gedetineerde hoe wins de man veroordeelde na libisma na mamek den toe ano inwa agustat wetang. Je leest haar tekening en Volvo. Weet is. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd,
in je eigen programma. Tapadek.